eerstvolgende eilandraadsverkiezingen in 2027. Afgelopen vrijdag gaf de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Digitalisering en ook Herstel Groningen, hij heeft veel zaken te verrichten, zeg maar, de staatssecretaris, die gaf een persconferentie over Koninkrijksrelaties. Eddy van Marem ging onder meer in op de beslissingen om de eilandsraden op Bonaire, Saba en Stesia te vergroten en ook de bestuurscolleges. Dat moet volgens hem bijdragen aan een goed bestuur op de eilanden, een beter bestuur. Kijk naar het fragment waarin hij uitleg hierover geeft. De eerstvolgende eilandraadsverkiezingen in 2027. En op Bonaire stijgt het aantal raadsleden van 9 naar 11. Op Sint-Eustatius van 5 naar 7. En op Saba van 5 naar 7. Het aantal gedeputeerden gaat omhoog van 3 naar 4 op Bonaire. Op Sint-Eustatius en Saba van 2 naar 3. En ik vind het belangrijk dat het aantal eilandsraadsleden en gedeputeerden omhoog gaat, omdat dat sinds 2010 niet meegegroeid is met het aantal inwoners wat er zit. En ook kwam vanaf de eilanden het signaal dat het aantal gedeputeerden te laag is voor het vele werk wat er moet worden verricht. En vanuit het oogpunt van goed bestuur wil ik hier dus ook die uitbreiding en daarmee dus ook de belangen van de bewoners wil ik hier wat aan doen. Ik wil het uitbreiden en versterken van de besturen op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Daar wil ik aan bijdragen dat er meer perspectief voor die bewoners komt. We zorgen ook voor een professionalisering van de politieke gezagsdragers in de ambtelijke top via de samenwerking met de beroepsvereniging. Wat ook op de agenda van de MR stond is het besluit over de verhoging van de bezoldiging van de politieke ambtsdragers. Dit hangt samen met de aangepaste arbeidsvoorwaardenovereenkomst voor 2024 of 2026 en heeft voor de vergoeding voor de politieke in de gevolgen die dat heeft voor de politieke gezagsdragers op de BES. Een ander hoofdpijndossier betreft Aruba en de Rijkswet Financieel Toezicht. Daar is nu een internetconsultatie over begonnen. En volgens Van Marem is het een voorbeeld van hoe je door samen te werken problemen op kunt lossen. En niet dat Nederland zaken oplegt aan de eilanden, maar juist die samenwerking moet ertoe leiden dat de oplossingen door iedereen worden gedragen. Kijk naar de staatssecretaris. Dan hebben we de internetconsultatie over de Rijkswet Houdbare Overheidsfinanciën Aruba. En ik ben ook heel blij dat we vandaag deze zeer belangrijke stap genomen hebben in de samenwerking tussen Nederland en Aruba. Want vandaag hebben we als Rijksministerraad ingestemd met het in consultatie gaan van de consensusrijkwet Houdbare Overheidsfinanciën Aruba, HOFA. De consultatie die start vanmiddag om 17 uur. Dit betekent dat we kunnen starten met de consultatie van de consensusrijkwet Houdbare Overheidsfinanciën Aruba. Op dit moment geven minister-president van Aruba, de heer Eeman, en minister van Financiën Wever een toelichting in de Arubaanse staten. Ik ben zelf heel blij met het resultaat, want hiermee is een einde gekomen aan een heel langdurig traject. Langjarig traject zelfs. Dat door onze bestuurlijke voorgangers, zowel op Aruba als in Nederland, langdurig besproken is. En we zijn dus ook heel blij dat de teams die aan beide zijden van het verhaal, van beide zijden van de oceaan, heel hard gewerkt hebben om tot een overeenkomst te komen. En dat is gelukt. Wat mij betreft is dit ook echt een schoolvoorbeeld van hoe we constructief samenwerken en hoe dat kan leiden tot het resultaat waar iedereen trots op kan zijn. En dan zijn er op 29 oktober verkiezingen in Nederland en de partij van Van Marem, de BBB, zit nu nog met de VVD in het kabinet. Er zijn nog maar 2 van de oorspronkelijke 4 partijen over. En Van Marem staat nummer 14 op de lijst en volgens de peilingen zou hij dan niet terugkeren. Collega Rick Hart stelde hem de vraag hoe erg hij het zou vinden als hij niet terug zou keren, hoe groot hij de kans acht. En de staatssecretaris legt uit dat hij graag terugkomt, maar als dat niet het geval is, dan heeft hij ook nog heel veel andere zaken te doen. Ja, kijk, peilingen zijn palingen, zeggen wij altijd. Die kunnen alle kanten op. Het enige wat wij doen is gewoon de komende tijd hard werken, laten zien van waar ik ervoor zit. Ik heb gezegd van, ik ben op dit moment staatssecretaris voor Herstel Groningen, ik ben staatssecretaris Koninkrijksrelaties en ik ben staatssecretaris voor digitalisering. Ik heb een heel pakket van werk waar ik mij op stort en waar ik me ook met ziel en zaligheid aan overgeef.
En ik ga het wel zien. Voor mij is het belangrijk dat wij onze partij gewoon goed op elkaar zetten en dat de mensen die daar zitten, dat ze weer beschikbaar zijn, ook als er bestuurlijke verantwoordelijkheid gevraagd wordt. En op die manier gaan wij gewoon de verkiezingen. En wat gaat u doen als u niet terugkomt in de Tweede Kamer? Ik heb zoveel andere leuke dingen wat ik kan doen in het sociaal-maatschappelijk veld, maar ook gewoon in mijn oude werk wat ik weer op kan pakken. Mocht het dan aan de orde zijn, maar misschien zijn er ook wel andere zaken. Hè? Je weet ook niet van, mocht er weer bestuurlijke verantwoordelijkheid gevraagd worden, dan ben ik daarvoor ook beschikbaar. We gaan het gewoon zien. Ik vind het allemaal voor mezelf wat minder interessant. Het land moet bestuurd worden, het moet op een goede manier bestuurd worden. Onze partij doet haar best ervoor om dat op een goede manier te doen. En daarvoor ben ik beschikbaar en zo heb ik me ook